En kijkt u hier, kijkt u nog een trainopening zien. Dus hier was onze assemblee en toen in 1997 is hij toen in vuur gevlogen. Dat kwam waarschijnlijk door iets technisch. Zeker, nee, 18. Door iets technisch zijn. We kunnen heel snel in vuur en iets technisch van heel verleidelijk. En waar is dat precies? Voor ons presidentieel paleis. Die is mooi zeg. Ook wel genoemd het gouverneurshuis. Woont er iemand? De president die woont nog in zijn eigen privéwoning. En dit presidentieel paleis die gebruikt men vaker voor recepties of voor grote nationale feestdagen. Dan komt men vaak hier op bezoek bij de president omdat de president de handdruk te geven. Dit presidentieel paleis komt vanuit 1790. En het Fort Zeelandia van 1667 hebt u hier aan de linkerzijde. Oké, Ronnie gaat nog even een omweg maken om even naar binnen te rijden. Het is wel een beetje donker, maar geniet ze nog steeds. Was hier die staatsgreep in? Pardon? Was hier die staatsgreep in Fort Zeelandia? Staatsgreep van... over het 8 december gebeuren. Ja, dat is daar gebeurd. Ja. En als je hier kijkt aan de rechterzijde, is het wel een beetje donker, maar dit is onze onafhankelijkheidsplein. Het werd vroeger ook wel genoemd onze Oranjeplein, maar toen wij in 1975 onafhankelijk werden, toen hebben we dit genoemd als onze onafhankelijkheidsplein. En als er iets is, grote evenementen, nationale feestdagen, komt er ieder gewoon gezamenlijk naar hier toe. En ook door de week, als het een beetje licht is, als we nog in het huwelijksliedje gaat staan, komen we ook altijd hier op het plein staan met een mooie prachtige decoratie van het presidentieel paleis. En maken we vaak een huwelijksfoto hier.